sla zonder slik, wat doet een kaper zonder skip, wat doet ja zonder nee, wat doet dokter anders zonder p, wat doet een veer zonder pontje, wat doet boter zonder klontje, wat doet ik hou van zonder ja, wat doet je gaan zonder gaan, wat doet geacht zonder publiek, wat doet een band zonder muziek, en wat doet toon zonder maatje, wat doet peper zonder vaatje, wat doet beste zonder mensen, wat doet een stort bij zonder plensen, wat deed ginger zonder fret, wat doet een sandwich zonder spet, wat doet een moppie zonder schat, wat doet flessen zonder krat, wat doet een eenheid zonder hat, wat doet je doka zonder mat, wat doet een boogtak zonder vlat, wat doet even water zonder bad, wat doet een glazen zonder kat, wat doet dat is zonder dat, wat doet een streep zonder held, wat doet een voetbal zonder veld, wat doet klarine zonder wip, wat doet een helder zonder strip, wat doet Bobby zonder kluif, en wat doet Ajax zonder kruif, en wat doet Bobby zonder kruifje, wat doet Ajax zonder kruifje, wat doet Red Rat zonder zwijn. Volgende dichteres, een dichteres, Diana Ozon, ben je daar, Diana? Kom je? Dan kan u weer. Dit is een gedicht van, nou, volgens mij zelfs geschreven in de tijd dat ik Johnny nog helemaal niet had. Ja, ik had hem wel zien en horen optreden, op televisie natuurlijk, bij een meneer van Herenleed en de Selfkikker. Ja, dat was, maar dat was uit de tijd, dat heeft Bert ook heel mooi beschreven, dat wij nog niet naar de rellen mochten. Ja. Vluchten kan niet meer. Dat is een antwoord op Jenny Arian en Frans Halsema met Vluchten kan niet meer. En dat tekent ook helemaal de tijdgeest van eind jaren 70. Vluchten kan niet meer. Vluchten voor heel leven. Vluchten voor het leven. Vluchten voor de dood. Vluchten op een boot. Vluchten voor de realiteit. Vluchten voor de waarheid. Vluchten voor een ramp en vlucht voor giftige damp. Vluchten voor de zon. Vluchten voor de neutron. Vluchten over zee en vluchten voor de ME. Vluchten voor de stank. Vluchten in de drank. Vluchten voor de duisternis, vluchten in de heilige mis, vluchten in een hogere sfeer en vluchten voor gemene heren, vluchten voor gevaren, vluchten voor bezwaren, vluchten voor een maniak, vluchten op een scheepswrak, vluchten voor ongemakken, vluchten in grappen, vluchten uit een helder, vluchten in een schuilkelder, vluchten voor een kwade schim, vluchten met het huisgezin, vluchten voor de regen, vluchten voor het leven, vluchten voor de lieve heer, vluchten, vluchten altijd weer, vluchten naar een nooduitgang, vluchten want we zijn zo bang. Ja. Maar gelijk op reis. Op het achterdek van een groot passagiersschip steekt een oude, truttige taart haar kop door de reddingsboei voor de foto. Steigerend werpt het schip haar achterover, het is maar goed dat ze die boei om heeft. Vogels vliegen met het lege achterdek mee, woest water spat op tot de hoogste etage van het schip. De zee kust mij drijfnat. Het schuimend wateroppervlak langs de flanken van het schip lijkt op wit jugendstiel schimmenspel op donkergroen marmer. Meeuwen scheren over. We zakken met een losgeslagen snelheid diep tussen de golven. De horizon een streepje aan de bovenrand van het zicht. Dan weer veert het schip zo hoog dat de zee in het niets lijkt verdwenen. Geen horizon, niets dan hemel. Papieren zakjes braaksel vliegen door de toiletten. Groen uitgeslagen passagiers hangen vol tax-free drank in hun vastgeschroefde stoelen. In mijn kooi word ik in slaap gewiegd op het ritme der motoren, deinend in de hevige omhelzing van de storm. Yeah. In een oliepak met een gele plastic helm op neemt een wevige bouwkundige de maat van de hoofdstraat op. Met zijn uitgerolde stalen meetlint priemt hij in de verte naar het raadhuis en mompelt: we komen tegels tekort. In de tegelfabriek wordt gestaakt. Miljoenen gebroken stenen liggen opgehoopt voor de loodsen. Een barricade tussen vraag en aanbod. De stakende arbeiders stappen met hun staalverstevigde schoenen over de puinhopen van hun werk. Eén knijper tussenuit en gaat aan de snelweg staan liften. Achter hem in het grasland van de berm een bord. Wuppertaal. Een wit Peugeot stopt. Klein gehakt gravel schiet onder de banden uit, van de wegkant af de weide in. De steentjes springen tegen de broek van de arbeider op. Het zijn net hondjes. Kwispelend vragen ze of ze met hem mee mogen. En ondanks zijn verbod kruipen enkele in het rubberprofiel van zijn zolen. Ze gaan roets naar verre streken, terug naar hun oorsprong. Landen bij vele familieleden, wachten op een volgende reis. In de vitrine van het museum ligt ook een steentje. Afkomstig uit de katapult van een Neandertaler staat in tikletters op het kaartje te lezen. Vitrines vol verleden, fossielen uit Gondwanaland. Onze voorouders zijn versteend. Ooit, in de tijd van oer, heeft elke steen geleefd.
Een drukkende regenbui doet de duisternis vroeg invallen. Vocht zijpelt over vuile steenhopen, druipt langs grauwe bebouwing. Door schoenzolen uitgesmeerde plakken stront zwellen op en mengen hun geur met die van uitlaatgassen. Brede treden gapen in het trottoir, over trappen vol spuwsel en krakende blikjes daal ik diep in de grond af. Een angstige krant fladdert weg. De chemische stank van schoonmaakmiddel, zoete geuren van voltooide beschaving. Genoeg atoomkracht om de oerknal veelvoudig te herhalen. Schuilt hij alles vol conserven, wachten op de jongste dag. En daar komt de metro. Men zwijgt. Op het volle perron baan ik mij omgeven door doden. In gestaalde vaart gaan de reizigers. Ja, dat kan zo gebeuren. En dan moet je er altijd iets van maken. Hè. Denk eraan dat, dat zegt die dat zegt de balletdanslerares die zei, de choreografen die zei, denk erom meisjes, als je valt, altijd wat van maken. Op het eindstation haast een reiziger zich naar hun eeuwige jachtvelden, hun stille geesten zwermen, lossen op in de laatste reflexen van purper daglicht. Uiterlijkheden vervallen, voorbijgangers in rouwkleding passeren ongezien, niets te net onzichtbaar is nog zichtbaar, lopen op de automatische piloot, wandelen over asfalt in een stad vol gestot lava, op de bodem van Grand Canyons, geflankeerd door steile inktzwarte wanden waaruit de woongrotten oplichten. Ik ben geboren op een bewoond breukvlak en een huivering trekt over mijn uit als ik de aarde onder mij voel trillen. Ben niets meer dan een hoop moleculen. Het steen om mij heen. Een schok brengt mij uit evenwicht. De planeet trekt nu mijn hele lichaam in een rottend oppervlak. De grond opent zich en sluit zich weer. Mijn organismen hebben al miljarden jaren levenslang op deze aarde. Op een gegeven moment was een keertje gevraagd door de boeddhisten om te komen voordragen. En toen ging ik dus op zoek naar iets zens. En wat mij dus is opgevallen is dat elk gedicht van mij, dat eindigt in een opgestoken vinger. Het is altijd een moraal, hè. Er is altijd zoiets als, dus wat je daarnet kon waarnemen als je de intens naar luisterde van mijn organismen hebben al miljarden jaren levenslang op deze aarde. Er is weer een stelling. Ik wil niet zeggen een moraal, maar er wordt altijd een stelling. En dat was dus, ja, ik ontdekte dat is niet echt zen. Ik moest me natuurlijk ook even verdiepen in het boeddhisme. De stad is vreemd door schuine straten. De aarde draait. De maan is rood, een krab ligt dood en wit op zijn rug in de goot, de vloedlijn van de stad. Een eend kwaakt in de zwarte gracht, een zware plons klinkt er achteraan, een oploopje ontstaat op de wallen, iemand roept, help, ze verdrinkt! Een vrouw is in het water, ze is haar tas achterna. Het rode licht van live shows valt in snippers op de golven. De cirkels licht deinen uiteen, de vrouw proest omhoog boven haar blote borsten de vangst. De spatlap van een fietswiel. Weer verdwijnt ze en ver van de kringen op het water verschijnt ze. Ze roept beet en zwemt moeizaam naar de kant. Gehuld in druipend haar en slip torst ze haar tas aan wal en inspecteert de spuitende waterzak. Natuurlijk, haar portemonnee is gerold, maar zij zegt shit, mijn check is nat. En dat is dus ook zoiets wat ik inderdaad als het erom gaat, wat heeft Johnny voor invloed gehad? Observeren en sublimeren. Als iets echt gebeurd is, dan hoef je eigenlijk niet verder meer te zoeken, maar hoe je van een brok steen een diamant maakt. Heel goed gezegd. Ja, heel goed gezegd. Ja, nu komt er iemand uit die ook uit Arnhem komt. Helemaal hier naartoe gereisd met de trein of met de auto, dat weet ik niet precies. Ja, Blonk hebben wij voor het eerst gezien. En wij, dan zeggen Johnny en ik opeens, wij. Voor de VPRO-uitzending Pandemonium, dat was toen bij Eik en Linde.
En god, ik zat met Johnny te kijken. Ik zei, Jezus, wat goed is hij. Hij is in de traditie van Dada, Cort Schnieters. En dan maar weer op een hele eigen manier brengt Jaap Blom die poëzie. Hij zei, net heeft hij weer een tournee gemaakt, helemaal naar Amerika. Allerlei staten daar bezocht. Dus dat is natuurlijk ook fantastisch. Maar ik ben blij dat hij ook zelfs hier naar Amsterdam wil komen. Naar deze art gallery. En niet eens, we hadden hem niet eens gevraagd. Nee, hij meldde zichzelf aan. Van ik wil iets doen voor Johnny. Ja, Blok. Ik begin met het knopje. En zo'n klankgericht nog een work in progress. Een fragment uit Rary Quapsush, opgedragen aan Tom Jenkinson. Also known as a square pusher. De minister betreurt dergelijke uitlatingen. De minister betreurt dergelijke uitlatingen. De minister betreurt dergelijke tottingen. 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 Pentaftoon, dat is een uitbreiding van diftoon, een tweeklank, uitgebreid tot vijfklank. Het is een tekst waarin elk woord alle vijf klinkers één keer voorkomen. En bovendien is het, elk woord heeft 11 letters. Het is ook opgedragen aan P.J. Roggeband, de oprichter en voorzitter van het 11-letterig genootschap Pentaftoon. Trafohuisje, buitensalon, inbouwkamer, runderpatio, guanohinder, sluipboeman, siloflaneur, schuifelopa, vouwklavier, pianoscheur, allegro ruis, kano quintet, quartet brio, walsroutine, trio manuren, duo fracties, ruzieslogan, luldialogen, animo lutus. Foliant menu, honing amuse, uienkropsla, spierragout, fluorpastei, diepzoutpap, matronenbuik, plutocratie, adelfortuin, goudfanzine, schuifpoeha, fopunicaten, ducatenpion, pecunia flop, asielschouw, anwikashot, cel anonymus, valerius pop, dubio gevang, autoklinker, afritrumoor, tunnelairco,
taluutboerin. Europa-prins, Hindomulat, sultanfobie, imam verloor, Boeddha-unit, fluistertao. Atriumloges, uiershomen, podium-eland, luxe olifant, biosflaute. Kantorurine, diuretanol, kabouterpis. Snurkomanie, apneutriumf. Aerobicsnut, herniavrouw, biavonturen, mombazuinen, kulbiografen, dedanscout. Ecohumanist, laserstudio, halosluiter, neutrinobal. Tundratrui, acubromide, petrantolie, tetanuspoli, reumadosis, lampionne cru, albino peluw, spuwlocatie, adieu vondst, onplausibel. Ik mag de volgende dichter aankondigen en die komt uit Arnhem. Hij is tevens de jongste dichter van deze middag, Jesse Laporte. Ik heb hem vorig jaar eigenlijk heb ik hem leren kennen. Er was een Johnny van Doorn festival in Arnhem. De geest moet waaien in het festival. En dan wordt er dus één keer in de twee jaar krijgt een dichter de Johnny van Doorn prijs. Dat was vorig jaar Nico Dijkshoorn. Maar de eerste was Simon Vinkendorf, de tweede was Jules Beelden Afvalga, maar door het zijn er al 13 geweest nu. En toen was er een optocht door de stad in Arnhem. En boven Café Meijers, dat was eigenlijk een stamcafé van Johnny en mij vroeger. Van mij ook. Nu ben ik moeder. En boven het café hing iemand uit het raam, met zo'n stoep, zo heet zo'n ding. En die las gedichten, een gedicht van Johnny, ook een gedicht van zichzelf. We hebben wekenlang gezopen, onze longen zwart gerookt, ballen slijm in onze keel gestopt, steeds de kachel opgestookt. Bollewol in onze dagen, immer het einde zoek, gele tanden, gele vingers, onze kamer, onze kroeg. We verfden onze zielen zwart, zetten onze pupillen wagenwijd, onze luchtbel al maar kleiner, ons geheugen raakte kwijt. En samen met alle cellen in mijn lever ben jij vertrokken met elke zon, jezelf de grijze deur gewezen, omdat het zo niet verder kon. Ik ben er dagen van kapot geweest, dus greep ik naar de fles. Ik weet nu waar we stuk gelopen zijn, want eenzaam drinken is het best. Bij elke tegen mijn wil in voortschrijdende voetganger een smakeloos gebaar maken. En vanuit dit voornemen naar de koopzondag in Amsterdam, waar de zotten bespottelijk hun zakken legen, wachtend op het gepeupel dat luistert naar burgernamen. Alfon een tweetal, een doublet, wachtend op H en I. En als verwacht, zelfs nog vroeger dan ik dacht, vliegen de middelste van mijn vingers carte blanche in de hoogte en zwaai ik mijn bloedenscrotum.